Ik hoop jullie horen mij mooi. Ik ga ook niet verder als het dominee nie. Ons moet nog beginnen met dominee. Laat ons maar nou eindig ook met die dominee. Nou, je weet maar, die dominees het destijds ver gereden om hulle gemeentes te gaan bezoeken. En die dominee het ook ver gereden en toe terugkom. Toen raak het nou reeds donker. En hij zei, ik moet nou aangaan maar en bij huis kom. En hier op die pad krijg je traffic om en aan die traffic stop om de traffic bij om dominee. Maar hier zijn niet zijn licht aan die bijkie. Hij zei, maar ik kan nog niet helpen. Maar hij zei, ga maar, schrijf maar dominee schrijf hem maar 50 rand. En hij is nou verder, hij kan nog niet horen, hij kan nog niet verstaan als ik moet dominee omschrijven. En die dominee bij hem later. Nou broer, hoekom leid jy dan nou so gedoe, want ek jou gesê het 50 rand. Die dominee is net so, ach ou broer, God is met my. Hy sê, nou nogal 50 rand, jy mag nie lukt.